Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na een prima weekend van Cambuur, zelfs winnen van Almere City, de ploeg uit Almere die het vervolgens 3 punten lezen liet in Volendam, zit alweer de volgende wedstrijd op het programma. Dat is Telstar thuis. En daar gaat het dan uiteindelijk echt maar om dat je je eigen zaakjes goed voor elkaar houden. Laten we eens even naar de selectie zien. Het wordt alweer een beetje rommer, zoals wij trainer Henk de Jong. Ja, de jongens komen zo langzamerhand weer om. Jamie Jacobs kan morgen met mij. Na je weekje zal Nick Dodema weer aansluiten en dan haast Mitchie Paulussen en Mikey Breij binnen wat langer, door nog 2 weken, 3 weken. Dus dan komt dat weer om. Maar dat jet ik bij een seizoen, hè? En die jongens zijn weer druk bezig om echt weer fit te worden. Is deze fase, maart, april, is dat nou een... Ja, het is de fase van de beslissingen eigenlijk wel. Je wil een klappen nu deelt kind, hè? Ja, dat kan samen. Hè. Was in december en november, januari een beetje van die wedstrijden. Ja, dan voetballen is net goed. Hè. Dat is elke keer wedstrijd. Wat voor niveau is de spelers en die moest winnen. Maar nu ben de wedstrijd maar druk. Hè. Ja, alle eindstanden komen dichterbij en periodetitels. Dus ja, dat is leuk. Cambuur is de wedstrijden die hele vlotte wedstrijden achter elkaar goed terugkwamen. En dan nog de overwinning in Almere City eroverheen. De vraag is eigenlijk even, kun je constateren dat Cambuur wat in een flow zit? Of is dat misschien een beetje te overdreven, Jan? Ja, maar flow, daar praat ik net zo vol hoor. Want dan kijk ik samen weer oud donderen. Ik zoek gewoon van wedstrijd tot wedstrijd. En ik vind dat we het goed doen, vind ik al overleer. Wat al 2 jaar. Ik kan er nooit een seconde. Ik kan 1 of 2 keer op trainen en ik dacht, nou was dit. Maar oors dan nooit. Dus die jongens zijn elke dag er goed mee bezig. Ja, en dan is het dan een flow van 2 jaar, bij wijze van spreken. Hè? Dus dan is het makkelijker op een flow. De selectie van Cambuur die is net helemaal compleet. Maar Henk de Jong zit ook geen reden om te verhoren. Het zullen in de basis, Tjen Telstar, dezelfde alven worden als die in Almere het veld opkwamen. Ja, we starten met dezelfde ploeg. Ik weet niet wat Telstar doet. Hè? Die speelt normaal 3-4-2. Maar kan ik samenwerken die man of jou 2 spelen of jou 3-3. Dat gaan we wel vanuit dat ze wat verhoring gaan. Dus dat zullen we morgen wel bij de wedstrijd. Hè? Maar nou tactisch traint op een bepaald systeem wat hun doen. Maar dat kan morgen niks samen beroers werden. Een van de spelers die het in de basis zit, dat is Jairzinho Antonia. Hij had een wat moeilijke periode achter de rug. Privé de nederige problemen, maar ook bij Cambuur geen basisplak. De kop gier wel eens wat omleeg. Dat stiert net helemaal goed, maar alles is verloren. We zien weer een Jairzinho Antonia die als basisspeler fungeert, als rechtsback of rechtsboeten. En we zien kwart zijn eigenlijk weer een beetje de oude Jairzinho Antonia waarom. Ja, de oude wil ik niet zeggen, maar ik heb natuurlijk een hele vervelende periode gehad. Ook gewoon een moeilijke periode met weinig spelen. En daarbovenop kwam dan dat ik in mijn privé gewoon heel lastig had. En ja, ik probeer daar gewoon zoveel mogelijk niet aan te denken. En zodra ik op het veld sta, gewoon los te gaan. En ja, het helpt wel. De jongens hebben me ook heel erg geholpen, de staf. En het gaat weer lekker. Ik speel weer en ik heb weer plezier. Antonia speelt het in Telstar. Zul na alle gedachten ook wel spelen in Go Ahead Eagles na je weekend. Maar dan is hij even voort, want dan moet hij naar Curaçao voor het afwerken van 2 interlandwedstrijden. Ja, klopt. Ik heb een uitnodiging gekregen om 2 kwalificatiewedstrijden te spelen. Curaçao 1 en 1 in Guatemala tegen Cuba. En dus een mooi vooruitzicht. En dit is de opstelling van Cambuur. Mooi Antonia dus op de rechtervleugel. Verder kunnen we er kwart hoe wijzen, want Henk de Jong stuurt dezelfde alve het veld op als dat hij die het in Almere City. En dan de wedstrijd. Cambuur weer dominant onwijzig benamen in het eerste jaloeren van de wedstrijd. Heerlijke combinaties die het vaak begonnen bij Moulin. En hier komt dan uiteindelijk de bal bij Antonia op de rechterkant. Kan hem krek binnenhouden. Zelf er even boeten, maar dan al lezen naar Ragnar Oratmangun. En die had het schot, maar die komt op de voertelonen van Jasper Schendelaar. En dat is de keeper van Telstar. En die hier drok in de eerste helft. Dit is Doke Smit. Zorg eens even hoe heerlijk had hij die bal achter die verdediger Deloitte. Naar Antonia. Die houdt het oerzicht en daar komt hij om. Molen. Dat is een doelpunt uit het boekje. 1-0 voor Cambuur. Na 11 minuten speling.
Ja, er weer niks op aan te dingen, want Cambuur hier gewoon de macht in handen. Prachtige paas van Doken Smit. De actie van Antonia is bekeken. Het inkomen van Molen klopt precies. Het is een doelpunt zoals trainers hem beschreeuwen in de boeken. 1-0 voor Cambuur. 1-0 voor Cambuur, jongens, daar bij het scorebord. Let op, zo vlug gaat het net. Komt wel ja, die tweede doelpunt. Dus het weer een beetje voorzienende blik. Want Cambuur bleut druk houden op de verdediging van Telstar. Het stier bepaalt net echt lekker daar in de verdediging bij de ploeg uit Velsen Zuid. Je werd een schot op de goal, werd oppikt door Muren. Dan kan die nog een keer inbracht worden terug. Antonia, dan is het Muren die ervoor zorgen dat de onval nog net oplost is. En dan moet er nog een keer een schot komen van, jawis, Isaac Calon. En Scott, wat hij graag loslid, zou op de punt van de 16 meter, maar deze gaat verloos. Hier is mogelijkheid nummer 1. Daar komt Muren, dat is pankleerlezer Soenje Ceze kinder van Antonia. Die krijgt hem direct net in. Die keeper die had net in de gaten dat Muren er nog achter zit. Maar ze knoeien wat order in de verdediging van Telstar. Want hier is daar weer een bepaald net sterk ingriepende verdediging. En dan komt die bal bij Muren. En is dit lekker, Cees? Jongen, wat een beheersing is dit. Ja, ik weet wel, er ging fout op fout onverhaal in de verdediging van Telstar. Maar als het dan uiteindelijk zo aanmaken wordt, hier gaat het eigenlijk al mis met het uitverdediging. Die keeper die stond ik maar wat uit het wilde waai voort. Hier misschien wel pakken kind. Dit is helemaal komisch zelfs. En dan zit hij daar. Robert Muren, 26 doelpunten in deze competitie alweer. Dit is de 26e. En wat doet hij het mooi. Ping! En hij rolt de goal in. En dan is het 2-0 voor Cambuur. En dan had hij het idee van terugzetten en terugpakken. Let op, want hier komt de actie van de wedstrijd. De actie van de wedstrijd. Go Smit. En die leidt hem naar Orad Mangoen. En die kan zitten. En die zit hem in de keeper on. En dan is het Korte die het ook nog eens een keer een mogelijkheid krijgt. En door Hennejas. Maar kijk, dit is Doken. Jarcinho Smit van Cambuur. Prachtige beweging. Overzicht houden. Naar Orad Mangoen. Scott van Orad Mangoen krijgt net 4 nog. En dan bleef het 2-0. En dat is wat Cambuur een verwieten kan. Want dan komt hier El Jacoubi. En die shirt hoed Fernandes voor het rent. En die krijgt de bal. En bam! Hangenroosje. En dan is het 2-1. Het hier 4-0 voor Cambuur wezen matten. Maar het wordt 2-1. Telstar komt dus waarom in de wedstrijd. Bangura is gezien. Die stroffelt ook nog heel. Beziekt het nog wat te doen. Maar Fernandes is los in ervan terug. En die maakt het keurig aan. Vanuit de rechterkant. Maar de rechter jast hij hem heen in de goal. 2-1 de rest aan bij Cambuur in Telstar. Tja, en dan ga je als Telstar zelfs het idee. Misschien is hier wel wat te hellen. De ploeg uit Velsen spelen maar een hele protte invallers. Maar Andries Jonker liet ze toch fris van de levers voetballen. En dat is wel mooi om te zien. Want dit is zelfs een kans die erin kunnen hier. En dan hier het 2-2 west. En dan hier Cambuur misschien nog echt in de problemen komen. Dat zal nou net gebeuren. Want er komt een doelpunt aan van Cambuur. Hier is het Muren die het hem krijgt. Nee, Giovanni Korte. Komt het doelpunt nog net? Nee. Want Korte die stuit het op de keeper. Dat hier zelfs al de trei in wezen hadden. Weet die zelfs ook? Henk de Jong, Biest en Beeld rustig. En dan de onval over de rechterkant. Komt die bal bij Antonia. We hebben zien verhaal dat hij wel lekker in het veld zit. Zo even wat hij docht. Chocoladepoort. Toink. Hangen. met de linker. Het is net onaardig verzels. En hij is er blij bij. Antonia leeft weer helemaal op bij Cambuur. En dit docht hij verzels. Nou, maar we dit de kwalificatie uitermate bekeken nemen. Ik dacht het wel. Schitterend in de lange hoeken. En Schendelaar is kansloos. Nog maar een keer, omdat hij zo leuk is. Boem. En dan hangt er. En dan is het trein hier voor Cambuur. En dan, bezieken Telstar nog wel wat het was. Maar grutte kansen kreeg de ploeg uit Velsen echt net meer. En Cambuur, het kan zelfs nog een keer scoren. Dit is Jamie Jacobs in de tweede helft in het veld komen. Die rost hem werkelijk bikkelhuut in een volley op de goal. Maar het komt al hier krekt net goed aan. En zo liep het erop dat Cambuur op treien in hing in bloot. Daar mag ik net te ingewikkeld doen van verzels. Want dat is prima. Deze kopbal gaat nog naast. En dan is het duidelijk. Cambuur die pakt de overwinning in Telstar. Voegt weer 3 punten aan het totaal. En dus kun je daar uitermate tevreden over wezen. Nou Henk, wedstrijden punten, dat is het belangrijkste. Maar je hebt hem zelf een beetje te kwartieren, want je hebt een geweldige eerste jaar loeren, werd het wel 4-0 staan wat meer. Ja, nee, we gingen echt dikke kans aan achter Orad Mangoen die met 4-3 ook scoren. Giovanni Korte met 3 scoren. Ja, dat gebeurt er net en door de jongens net mee opzet. Hè. Dus, maar die moet wel binnen en dan roept ze toe die zelf wou. Dan jou een keer net goed druk en dan zit het net goed en dan leidt de buis erin. Dat zijn optelsomkes. En dat is de wet van het voetbal. Ja, want het
Hier, fantastisch in het eerste jaar loer. In scoor ik wel 2 keer en dan is het 2-0. Dan denk ik, nou ja, het is oké. Maar dan toch, dat doelpunt, die 2-1 op slag van Rest, is toch even een tikkie. Wordt het wat onrustig van, hè? Ja, wordt wat onrustig. En dat weet ik de euforie misschien, de euforie van de laatste weken, hè, dat we alles winnen. Of gelijk spelen dan in Ajax, maar dat het heel degelijk zit. En ja, misschien is er ook wat vermoeidheid, hè. Er komen wat blessures in. Ja, dat wordt het toch zien. Hè. Dan kunnen we net de juiste druk zetten die we willen. Nou ja, dat had even nog steeds met die 3 wedstrijden te maken die we zo kwart op konden spelen. Die 3-1 is toch wel de bevrijding. Want dan had je wel het gevoel van, nou ja, nou is het al weer oké, hè? Ja, nee, toen werd het wel clear. Maar ik Telstar complimenten aan. Die bloedt toch voetballen, die bloedt toch hun ding doen. En dat zei Andries Jonker van tevoren. Ik ga niks voor de ploeg te klagen. Hè. We voetballen hier leuk en we gaan terug tot het eind. Nou ja, dat koest ik zien. Doge Smit, hoe kijk jij terug op deze wedstrijd? Als je die eens moest kwalificeren, wat komt er dan in op? Nou ja, goed eerste half uur. Waarin we onszelf we belonen ons met 2 goals. Maar ja, zonder het overdrijven denk ik dat we er 4-5 kunnen maken. En dan is de wedstrijd eigenlijk al klaar, denk ik. Alleen, dat doen we niet. En dan krijgen we er ook nog 1 tegen voor rust. En ja, dat is gewoon zonde. Wij zaten allemaal met de bek open te kijken. Wat doet hij nou, zeg? Ja, ik weet dat de mensen niet gewend van mij zijn. Dus het zal ook niet vaak voorkomen, denk ik. Maar ik had het, ik weet niet. Ik zag een moment en ik dacht, ja, als ik hem in 1 keer eromheen tik, dan ben ik volgens mij vrij. Want ik denk dat hij instapt. Nou ja, toen leg ik hem breed op Ragnar, maar die schoot hem helaas niet binnen. Anders was het een mooie goal geweest. Ja, maar, heeft dit ook een naam, deze beweging? Of, want ik weet het even niet. Jij weet het misschien beter? Nee, het heeft volgens mij geen naam. Dus hoeft ook niet volgens mij. Dus het was gewoon een prima actie, denk ik. Ja, het was echt een geweldige actie. En heel functioneel, dat is ook belangrijk. En functioneel. Ja. En hij verdiende dus, en nu krijgen we het over de kansen die had moeten worden afgemaakt. Want dan gaat hij de wereld over, man. Ja, weet je. Ik denk als Messi doet wel, maar die had inderdaad afgemaakt moeten worden. Ja. Zeker. Dus dan was het zeker een mooie goal geweest. Maar ja, zonde. En dit is de stand. Cambuur op titelkoers 66 uit 27. De Graafschap 57 uit 26. NAC Breda en Almere beide 53 uit 26. Go Ahead zit ik op het vinkertouw. De nummerlijst is nog altijd FC Den Bosch 16 uit 26. Cambuur verzilvert de thuiswedstrijd in Telstar. De bin weer punten bij. Het gaat meer als voortreffelijk met de Ljouters. Nog altijd bovenaan en de achtervolgers met de machine dat ze dichterbij komen. Voorlopig gebeurt dat dus net. Komende vreed, daar zit er een belangrijke wedstrijd op het programma. Want dan wordt de uitwedstrijd spelen in de Adelaarshorst in Deventer in de Go Ahead Eagles. Belangrijk en net makkelijk. En vanzelfs ben wij er dan op sneur weer met een nieuw Cambuurskanaal. Graag om dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.